Ja, goedenavond allemaal, lief vastelovensgekken. En welkom. Welkom op CMC Live 2024. Ja, lekker. Een bijzonder welkom ook aan alle jullie die zich in het verleden, in het heden en hopelijk ook in de toekomst natuurlijk ingezet hebben voor CMC Live. Leuk dat je er ziet. De jullie van de Haverburen en Münsterglen die komen neuzen, die onze winnaar komen metpikken voor op te treden. Hartstikke chic. De jullie uit Meijel die komen kijken of we ooit met de finale daar naartoe kunnen gaan. En natuurlijk de Marotto uit Sittard met hun prins en de vorst die zijn aanwezig. En voor mij de Kempernazen, hartstikke welkom met adjudant Ise van de jeugdprinses. Adjudant Imme van de jeugdprinses Ise, ons eigen dochtertje. Ik hou van dich, schat. Dit is de 13e editie van de CMC Live. En ik moet eerlijk zeggen dat we nog nooit, echt nog nooit, zoveel lui in de zaal hebben gehad. Uit de lokale omgeving als dit jaar. Het is ook een speciaal welkom aan alle lui. Hoe de achtste? Ja, die kan ze het horen, het zit er een hoop. Bobbetje voor de show. En zoals ieder jaar is er maar één man dat de ganse avond perfect voor ons aan elkaar kan moelen. Dus ik stel dan ook graag voor aan de presentator van vanavond, Bas Poels. Ja, dankjewel Jeroen. Je hebt het al over perfect. Laten we dat straks nog maar een keer nakijken of dat gelukt is. Dames en heren, ik zou je allereerst zeggen, kom eens een beetje dichterbij. Want we gaan meteen beginnen met een geweldige act. Want hoe ziet de avond eruit? We gaan natuurlijk beginnen met de winnaar van vorig jaar. Veheinen wel als winnaar van Lieshouden Arts. Op een andere plek vergaten ze dat. Maar jij ziet hem dadelijk. Die act hier nog één keer voor Lieshouden Arts met Ik Woer Niet Gaan. Daarna gaan we over tot de uitroping van de Clip-trofee. En zoals hij op Facebook heeft gezien, is hij gewonnen door Wild Vlees. En dan gaat het natuurlijk echt beginnen aan de wedstrijd. Dan volgen er 20 originele nummers, gevolgd kleine pauze en dan uiteraard de covers. Dus, ik zie hier de jeugd vooraan al een beetje staan. En ik wil nogmaals mensen vragen, kom eens een beetje heen, want hier komen wel de supersterren van zeker de afgelopen vastenavond. En misschien ook wel van deze vastenavond. Als het goed is, hebben ze de wisselbeker bezig. Dames en heren, laat ik eens even huren voor Van Lieshout en Arts. Oh, dat is wel veranderd, zeg. Oh, nee, gelukkig. Dit zijn toch de echte. En ze hebben hem bezig, Ja jongens, eigenlijk gaat geen geheimen meer. Alles is op televisie geweest. Uw heel privéleven, alles ligt bloed. Behalve jezelf nog. Dat gaan we niet doen. Nee. Misschien als je een zaal regelt hebben, moeten we dat gaan doen, maar nou nog niet. Laat je even mee wachten. Precies. We gaan hem nog, ja niet, ik moet bijna zeggen nog één keer huren, maar in ieder geval wel nog als winnaar van CMC. Vorig jaar, hij hem gewonnen, de beker staat daar. We gaan nog één keer samen allemaal genieten van Ik Woer Niet Gaan. Vrijdagavond 6:30. Ram kapot, de piep is leeg. De ganse weg werd doorgejakkerd. Geen puff, dat is wat ik zeg. Voel de bokstest dan weer trillen. Wat blieft de G? Hij staat al koud. Nou voor u dan, maar echt heel even. Ben ik zin? Ik werd al. Ik wou niet gaan. Ik blief niet lang. Ben zo weg. Oké. Nog hier en dan. Het ging van braaf naar beter naar brokken. Ik weer gek, gas koekoek me schokken. Het ging van lief naar lachen, naar lallen. Dus met z'n tweeën, meer 11 met z'n allen. Boom! Van de weg, lei was jurk. 5 keer 11, dan al de muk. Ik moest erheen, dat zei mijn vrouw.
wou niet gaan, ik bleef niet lang, ben zo weg. Oké, nog hier en dan. Het ging van braaf naar beter naar brokken. Ik weer gek, gans koekoek me schokken. Het ging van lief naar lachen naar lallen. Dus met z'n tweeën, meer elk met z'n allen. Boom! Vasteloven, dinsdagmorgen. Stieve knuik, een holte kop. Laat die boerenmoes maar schieten. De vaste loven zitten erop. Maar in mijn boek blijft er wat juksen. Ik blijf niet thuis, ik moet gaan. Dus ga ik nog heel even kijken. 3 keer raaien hoe het gegaan. Ik wou niet gaan, ik blijf niet lang. Ben zo weg. Oké, hoeveel? Nog hier en dan. Het ging van braaf naar beter naar brokken. Ik weer gek, gans koekoek me schokken. Het ging van lief naar lachen naar lallen. Dus met z'n tweeën, meer elf met z'n allen. Boom! Van Lieshout en Arts. Ja jongens, het is gewoon eigenlijk de Macarena van de vastelovend, ja. Die gaat nog 20, 30 jaar mee, let je op. Laten we het open. Ja. Daar heb ik wel... Nee, daar heb ik geen twijfels over. De wisselbeker staat erin. Dames en heren, nog één keer een geweldig applaus voor Van Lieshout en Arts. Ja, kijk aan, dankjewel. Ja, van oud-winnaars gaan we naar de eerste winnaar van dit jaar. En zoals hij al heeft kunnen zien, of ik net al heb verteld, dat heeft natuurlijk te maken met de clip. Daar is op gestemd. Daar kon je via Facebook erop stemmen. En uiteindelijk is er de bende van het zuur, oftewel Wildvlees, als winnaar uitgekomen. Mogen ik de mannen van Wildvlees als eerste voor het liedje uiteraard zorgen. En dan kregen ze dadelijk een geweldige bokaal. Dames en heren, Wildvlees! Zal ik van zaak op beginnen? Hoe staat nu de clip? Oh, aha. Ja, als het goed is, kun je het scherm. Ja, zeker. Je hoeft het niet live te doen, dat scheelt. We zitten een ganse intro in. Hè. Stel voor dat we nog even naar achter komen. Dat is juist alsof we opkomen Ja, met de muziek. ik zou zeggen, loop maar even naar achteren. Dan komt je live de clip ingelopen. Hè. Je hebt nog 8 seconden, jongens. Dan werd al afgeteld. Kennen. Oké, dames en heren. De clip van Wildvlees. Ze komen er dadelijk live ingelopen. Dit is de bende van het zuur! En je walkt langs in de ganse nacht. Dit is de bende van
Ja, dames en heren, de winnaars. Ja, daar zit een half. Oh, dat is nog een after. Ja, die zoekt maar af. Ja, jongens, uiteraard heb ik en iedereen heeft die clip gezien. Wat ik me elke keer afgevraagd heb, want ik weet van Houtvideo's heeft hij gemaakt, ja. Die verzorgen ook de livestream vandaag, dus die kunnen niet hier op de bühne komen. Maar waar is dit opgenomen? Ja, dat is, of is dat een geheime locatie? Dat is wereldberoemd bij ons. Nee, in het dorp Steen ligt er een shadeclub. En bij die shadeclub ligt een gans West-Sterrendorp. En in dat West-Sterrendorp hebben we deze prachtige clip kunnen opnemen. Ja, fantastisch. Dames en heren, ik geef ze nog één keer een applaus. Wildvlees voor deze clip. En daar huurt natuurlijk de trofee bij. Want jij hebt al een keer CMC gewonnen. Nou de clip, dus volgend jaar de cover, denk ik. Ja, dan heb je een trilogie. Ja. Ik zou zeggen, even een fotomomentje, man. Ik hoor je even bij elkaar staan. Onder applaus van de hele zaal. De winnaar van de cliptrofee. Hartstikke goed, jongens. Voorzichtig aan met de prijs Senegal, hè. Oké, dat waren de winnaars van de cliptrofee. We hebben de oud-winnaars gehad van Lieshout en Harts. Dan gaan we uiteraard de jury voorstellen die het vanavond allemaal gaat beslissen. En waar gaan we mee beginnen? Is programmamaker bij L1, dialectliefhebber in Hert en Neren, zanger bij Averechts, componist en tekstschrijver van de Echte Revue en vooral presentator van Pladdeweg en de Wissel en natuurlijk 14 LVK finales, Henk Hover! Henk, heb ik de helft nog niet opgenomen, maar je hoort er al. Chapeau. We gaan weer. Deze dame, intern begeleider op de Tump in Heel. Oftewel gewoon een vrolijke juf. Saxofoniste bij Wonderbaar. Presentatrice geweest van de 11e van de 11e. Lid van het comité Midden-Limburgs Liedjesfestival. En vanavond weer de voorzitter van de jury. Mogen een applaus voor Chantal van Zundert. En dan de volgende. Commissaris van de BCL. Bezoeker van heel veel verenigingen, vooral in het district Midden. Stimulator van heel veel vastenavondliedjes. En vorig jaar ook al jurylid bij CMC Live. Roel Dijkstra. En de volgende hier. Programmamaker bij PNM. Wat dat ook nog radio-dj is. 14 jaar gedraaid in de Apollo in Helge. Wie herinnert zich die tijd niet? En nou uiteraard succesvol DJ bij Beck en Bauer. Mogen een applaus voor Rob van Soest. En dan de laatste man van de jury. HR Business Partner bij Goedhart Bakkerij. 3-voudig LVK-winnaar. 22 jaar podiumervaring. En eindelijk tijd om nou eens wat anders te doen dan op te treden. Waar zijn die handjes voor Twan Rullo? Ja, deze dames en heren, die gaan het doen. Wilt de jury nog iets kwijt of zeg je, wij gaan heel gauw door lekker zitten. Onder een applaus van de zaal. Dames en heren, de jury van vanavond. Die kunnen als het gewoon is binnendoor. Ja, want dat ze zo gauw op een juryplaats waren, daar had je gewoon niet op gerekend. Maar er is een hele schone doorgang gemaakt. Ze kregen ook meteen te drinken. Ja, dat is met presentatoren wel anders, ze hebben al in de gaten. Jurylid kreeg meteen wat te drinken. Heerlijk. Even kijken. Henk heeft zijn plaatsje gevangen. Chantal, want je moet natuurlijk wel bij het gooien bordje gaan zitten.
En ik zie net Lara er langs zit. Lara is geen jurylid, maar die doet meteen de social media. Net zoals dat vanavond allemaal via de livestream werd uitgezonden. Het drankje werd genuttigd. Dan kun je nog wat bitterballen erbij zien. En dan zijn ze er helemaal klaar voor. Oké, dames en heren. Ze deden dit jaar met 2 verschillende liedjes mee aan het liedjesconcours bij Jokus en bij de Wortelpin. En als ik al dat enthousiasme zie op de social media, dan moet dat vandaag wel helemaal goed komen. Hij zijn terug, de allereerste van vandaag, dus geeft je een extra goed applaus. Teun en Steve met Dit kind de laatste zijn. Goedenavond! Goedenavond CMC! Hoppa! Ons club van 6 moet gaan, wilt niet te laat nog goed, maar iedereen blijft staan. Zo komen we gaan niet toe. Toch maken we dan schroes, als we er ons ook zien. Door luistert vooruit dan nog einde, en dat dan 7 keer. Dit kind de laatste zien, de allerlaatste zien. Of is het net nog net nog niet misschien? Geef wij alweer het gein, laat niet de wachten stijgen. De laatste duurt geen eeuwigheid. Mijn zuster vreet constant, maar het hoos is doorweg. Wat anders aan de hand, dat draait die zo uit de nek. En voor ik nog 3 dagen, of dat de woorden is, of dat er nog meer zullen komen, dan zit het heel beslist. Dit kind de laatste zien, de allerlaatste zien. Of is het dat nou net nog niet misschien? Geef wij alweer het gein, laat niet de wachten stijgen. De laatste duurt geen eeuwigheid. Ik ging naar de Grand Prix, dat is net de optocht heen. Veel wagens op een rie, er komen nog eind aan de been. En gans aan het begin, dan zussen het nog goed. Maar wie ze uiteindelijk gingen rieën, wist ik niet wie het zo. Dit kind de laatste zien, de allerlaatste zien. Of is het dat nou net nog niet misschien? Geef wij alweer het gein, laat niet de wachten stijgen. De laatste duurt geen eeuwigheid. Dit kind de laatste zien, de allerlaatste zien. Of is het dat nou net nog niet misschien? Geef wij alweer het gein, laat niet de wachten stijgen. De laatste duurt geen eeuwigheid. Dat toch weer wat komen gaat. Hey! Teun en Dankjewel. Steve. Dank u, dank u. Dit kind de laatste zijn en dat als allereerste nummer.
Dat moet een winnaar weer zijn, hè, jongens. Tot nu toe, absoluut de beste. Hey, dames en heren, wij gaan verder. We gaan van Venlo naar Helge. En dit duo heeft er heel lang op gebruikt. Zullen we nou eens een keer een liedje maken? Wat doen we ermee? Uiteindelijk optimisme, plezier en lef heeft er vanavond hierheen gebracht. En ook uiteraard ze doen er een naam hier aan. Goeie moed. Waar zijn die fans uit Helge? Kijk eens al 7 uur aan. Mogen ik een geweldig applaus voor Goeie moed uit Helge met Vastenavond is begonnen. Hey, goedenavond Arsen, daar zien we. Hoe hel je daarop? Goed is het koud, de vorst is in het lang. We zien samen binnen en we sjonkelen hang in hang. Een gansje om te wachten, wat geit is kiros brengen. Zolang ik maar bij dich ben, hebben we ons liedjes kunnen zingen. Want als het vastelovend is, ja dan voelen we ons fijn. Dan is het leven toch zo schoon en we genieten zo van een. Dus hou mich vast en laat mich nooit meer los. We kunnen nou echt zeggen, de vastelovend is begonnen. Het was al jaren terug, wat waren we nog jong. En kijkers heen al stond, met wie de allereerste vonk. Skingers zien al groot, die hebben al ons bloot. En vieren vastelovend, ook wat hebben we het goed. Want als het vastelovend is, ja dan voelen we ons fijn. Dan is het leven toch zo schoon en we genieten zo van een. Dus hou mich vast en loop mich nooit meer los. We kunnen nou echt zeggen, de vastelovend is begonnen. De vastelovend is begonnen. De vastelovend is begonnen. De vastelovend is begonnen. Want als het vastelovend is, ja dan voelen we ons fijn. Dan is het leven toch zo schoon en we genieten zo van een. Dus hou mich vast en loop mich nooit meer los. We kunnen nou echt zeggen, de vastelovend is begonnen. Buiten is het koud, de vorst is in het lang. Maar we zien samen binnen en we sjonkelen hang in hang. Dankjewel, dankjewel. Ja, Winsberg weer ingevlogen. En dat heeft alles te maken met de volgende finalist van CMC Live. Het zijn namelijk de oud-prins uit Ospel, de Doospelse oud-prinsen. En vorig jaar, ja de bus is geparkeerd hè. Vorig jaar is die bus uit Doospel naar Heil gegaan. En daar waren we de gangmakers. Aan onderweg hebben ze van een monumentaal pand even de gevel aangekust. Even de gevel uitgeramd onderweg naar CMC Live.
En ik weet niet of daar het idee is ontstaan om een liedje te maken over de makers. Ik denk het niet. Ik dacht eerst, dat is de stucadoor, dat is de timmerman van de gevel wat ze hebben metgenomen. Maar de makers hebben natuurlijk alles te maken met de wagenboers, met de liedjeschrijvers, met de tekstschrijvers. En daar hebben ze een plaat over gemaakt. Voor de 4e keer in de finale van het CMC Live. Laat ik horen voor de Doorsperse Oud-Prinsen. We zien met schrijvers, bouwers en kwakers. Stuk voor stuk zien we vaste lovingmakers. Van kastelein tot schatjesbewakers. Dit is met iedereen voor de makers. Voor de makers. Wagenbouwers die vertrekken een buurt in bedacht. Dit liedje is geschreven, de prins zit jouw gezag. Ja, ze zijn een van die makers. Makers, grote makers. Gevinkjes, vliegen, kleuren, het plein is hem gebouwd. Aan een tapje het gebeuren, vol wat water zit beschouwd. Ja, ze zijn een van die makers. Zo draagt ieder op zijn eigen manier. Een stukje bij aan het vaste loversplezier. We zien net schrijvers, bouwers en kwakers. Stuk voor stuk zien we vaste lovingmakers. Van kastelein tot schatjesbewakers. Stond op het toer met het liedje voor de makers. Hij het niet meer zo gedaan, zo je weet nog niet stond. En zo blijven alle makers. De vergrond, dus beste schrijvers, bouwers en kwakers. Dit is met iedereen voor de makers. Voor de makers. Op een bühne werd gezongen, dans maar riekers dansen door. De liedjes zijn begonnen, kwakers roepen wie allemaal. Ja, ze zijn een van die makers. Makers, grote makers. Alle vloeg langs 7 zure roetjes spek naar eigen geur. De melblus heeft nog pennen, is doet hij s'nachts de deur. Ja, ze zijn een van die makers. Zo draagt ieder op zijn eigen manier. Een stukje mee aan het vaste loversplezier. We zien met schrijvers, bouwers en kwakers. Stuk voor stuk zien we vaste lovingmakers. Van kastelein tot schatjesbewakers. Stond op het toer met het liedje voor de makers. Hij het niet meer zoets gedaan, zo je weet nog niet stond. En zo blijven alle makers. De vergrond, dus beste schrijvers, bouwers en kwakers. Dit is met iedereen voor de makers. Iedere maker heeft zijn stukje nog gelakt. De hele puzzel is weer klopt. De vaste lovingmakers trekken uit vannacht. En gewoon tot aan de assen kruisjesmakers door. Vissen met schrijvers, bouwers en kwakers. Stuk voor stuk zien we vaste lovingmakers. Van kastelein tot schatjesbewakers. Stond op het troon bij het liedje voor de makers. Hij het niet meer zoets gedaan, zo je weet nog niet zo. En zo blijven alle makers. De vergrond, dus beste schrijvers, bouwers en kwakers. Dit is met iedereen voor de makers. Dit is met en door en voor de makers. Ja, de Doorsperse Oud-Prinsen voor de makers. En ik heb niks zoveel gezegd. En dan ga ik toch Bas gewoon weer opzoeken. Heren, super. We zullen straks vijgen. En dan hebben ze allemaal dezelfde steek op. Dus is ik even zoeken. Wij zijn aan de beurt, toe of ik? Wij dit de volgende, doe toch, hè? Nou, heren, dankjewel. En ik heb het woord weer over aan Bas. Ja, dames en heren, nog dit geweldige optreden van de Doorsperse Oud-Prinsen. Goed gedaan, jongens. Alle nou danspasjes zaten erin. We gaan van deze
hele grote groep gaan we door naar een solo-zangeres. En die verscheen op de 11e van de 11e bij het grote koer als de nieuwe kapitein. Nou, toen dacht ik al, dat is er geen wat hij de kachel aanmaakt. En daar gaat het liedje eigenlijk over. Wim ziet mij. Dames en heren, hoe het Brunsum is heverig. Ivana! Goeie Noven! Op het eind van de oven pak zich mijn arm en zei dat ver echt moeten gaan. En ik zit te graag in die geschminkte gezicht, wat ik met die woord zal gaan doen. Zet mij, wie laat vandaag de eind is. Zet mij, of ik de boot anders niet heb gemist. Zet mij, dat ik morgen niet lig in mijn kist. Dus zet mij, dat dit de laatste al is. Ik neem vandaag echt geen blad voor de mond. Alleen een stuur een beerglaas op scheid. En na 11 rungestig 6 weer te bond. Dan zeg ik vol passiegeheid. Jongens, niet te moe en jij uit met de stress. In het leven gooi ze niet altijd 6. Dus luister naar deze feest veel les. Zet mij, wie laat vandaag de eind is. Zet mij, of ik de boot anders niet heb gemist. Zet mij, dat ik morgen niet lig in mijn kist. Dus zet mij, dat dit de laatste al is. Het is vastelovend, dus ik ben de baas. Het sticht door nog altijd niet beter. Dus help door mij niet meer te helpen vandaag. En laat mij vooruit maar hier. Zolang de spas hier nog ganz gratis is, loop ik de vastelovensdosis niet mis. Dus voor het nog niet wees. Zet mij, wie laat vandaag de eind is. Zet mij, of ik de boot anders niet heb gemist. Zet mij, dat ik morgen niet lig in mijn kist. Dus zet mij, dat dit de laatste al is. Dus aan iedereen die zegt, vergoon niet meer. Zeg ik kom op de les ook maar een keer. Zet mij, wie laat vandaag de eind is. Zet mij, of ik de boot anders niet heb gemist. Zet mij, dat ik morgen niet lig in mijn kist. Dus zet mij, dat dit de laatste al is. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la la la. Goeie geen 6, maar goeie 11 ben niet eens op de helft. Dus ik belief en dat zie ik mezelf. Ja, Ivana, goed gedaan, meid. En weer ze nou echt nog de nieuwe kapitein van het grote koer? Of, Ik mag niet, nee. je mocht niet mee. Nou, dan gaan we dan verandering in brengen. Ivana uit Brunsum. Ja, dames en heren, deze mannen die kennen elkaar al vanaf de kleuterschool. Vorig jaar braken ze in één keer door met de driedaagsvlieg. Nou, het is in ieder geval zeker geen eendaagsvlieg gebleken, want dit jaar stonden ze op nou in de finale van het LVK. Dames en heren, je weet natuurlijk over wem dat ik het heb. De Quante Dixie!
hebben het begeven met de schoonste vrijdag van het jaar. Hij zei, doe Chris nou iets meer energie dansen. Hij zegt, zeg dan is hij Einstein, hij nou nooit in Limburg geweest. Als de vaste lovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam om te dijen. De ganse meute buitenloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vaste lovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vergeet je niet, ik krieg ze gratis en voor niks, eindeloze energie. Newton vond het ongoed absurd, het leek hem een utopie. De aantrekkingskracht die hij opgewekt wordt, klopt voor geen meter met zijn theorie. Hij zei dat kind niet, zo heb ik het niet geleerd. Ik zeg dan niet in Newton nog niet vastelovend gevierd. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam te dijen. De ganse meute buitenloos op stoom, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vergeet je niet, het kriegt ze gratis en voor niks, eindeloze energie. Hie's even heengestoom, hie's inmiddels met gedon. Wacht maar af, dan niks het doet vanzelf. Hie's even heengestoom, hie's inmiddels met gedon. Krieg ze zoek maar energie voor 11. Hie's even heengestoom, hie's inmiddels met gedon. Wacht maar af, dan niks het doet vanzelf. Hie's even heengestoom, hie's inmiddels met gedon. Krieg ze zoek maar energie voor 11. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam te dijen. De ganse meute buitenloos op stoom, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vergeet je niet, hij kriegt ze gratis en voor niks, eindeloze energie. De Quanteniek-zak. Dankjewel. Ja, als hij door geen energie van kreeg, zo weet ik het ook niet meer. En wat ik heel schoon vond, want ik heb natuurlijk de LVK halve finale gekeken. Er was de hele tijd een vlag in beeld. Ja. En was dat die vlag of was dat die meneer? Nee, dat was een zanger. Die zit bij de voetbalclub. En we stonden de hele tijd Dat is te ganz spelen. gek. Ja, dat ging een beetje mis, maar hè, even goed gelukt, was hartstikke leuk. Ze zien het. Dames en heren, goed gepeld, de Quanteniek-zak. Aje! Ja, en van Kapel gaan we naar L. En ja, iets wat je Geer doet, dat geeft ik steeds gemakkelijker af. En dan zijn op een gegeven moment, dat doe ik met 2 vingers in de naas. En ik zie de eerste sjaaltjes al uit de naas gehaald werden. Ja, hartstikke mooi. Heet Alles Dekker de clip-trofee gewonnen. Nog niet bij origineel, maar misschien wel vandaag gewoon met 2 vingers in de naas. Dames en heren, goed LSC Ron van Richting Rooi. Vergek, het is weer zoiets. De schoonste dag, de schoonste tijd. Hier een week door altijd 11. Was de morgen vieren, dat geeft vanzelf.
de scepter met je leven om geen vaart te overgeven. Heinig wordt je op toch lopen, schillen zeven gewoon verkopen. Op mijn been goed stoom was die ogen open gewoon. Vet die liggen vruchten. We spultjes uit de harmonie, de ganse dag zo'n repartie. Want bij veren was de lopen met 4, 4, 3, 2 vingers in de naast, 2 vingers in de naast. We handen op de sloffen barsten van de energie. 2 vingers in de naast, 2 vingers in de naast. We hebben het getroffen met een spolderloterie. 2 vingers in de naast, geen wie ben ook geen 3. Tot het mee opgeteld, dus met de ploffen blijven we nog. Ja, la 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 la. Deze wagen geeft verrassen zonder pauze in te lossen. Of een liedje willen schrijven over vaste nog gebleven. Op een kruk grond stond ik die lampenkappen gewoon met de schaar vol door de meute. Als ik die jongen een beetje ruik, dan 3 dagen toen zal je bruik. Want bij veren was de morgen met 4, 4, 3, 2 vingers in de naast, 2 vingers in de naast. We hadden op een sloffen barsten van de energie. 2 vingers in de naast, 2 vingers in de naast. We hebben het getroffen met de spolderloterie. 2 vingers in de naast, geen 4 en ook geen 3. Tot het weer opgeteld, dus met mijn ploffen blijven we nog. Zit het even tegen? Zit het zich nog net? Kijk bier als die naast lang is. En dan nooit buffet. Want drink je op een half leeg glaas, dat is voor halve zonde. De echte vaste oven, juist bij die eigen naast. Wat drinkt zich? Mosse droedolie. 2 vingers in de naast, 2 vingers in de naast. We landen op de sloffen barsten van de energie. 2 vingers in de naast, 2 vingers in de naast. We hebben het getroffen met de spolderloterie. 2 vingers in de naast, geen 4 en ook geen 3. Tot het weer opgeteld, dus met die ploffen blijven we nog. En hup ze nooit die dag naast gaat er wie een belletje merkt. Dit en maar zo, dit feest is een oude recht. Hey, dankjewel! Ron van Rooij. Oedel. En dat was weer een optreden met 2 vingers in de naast. Dankjewel Ron. Oh ja. Ja, dames en heren, als hij met 2 liedjes in de halve finale van de LVK steelt, dat is op zich al een prestatie. Zeker als er dan nog een nummer in de finale komt. Er zijn veel deuren opengegangen voor deze mannen. Maar ik zag op Facebook dat de deur van Marjolein Heeltjes wel gesloten is gebleven. Maar misschien, na de LVK-finale, gaan er nog meer deuren open. Ze zijn er in ieder geval niet geweest, of zijn ze toch wel? Hij is terug aan de bank! Goedenavond! Uur te lang gezongen, de liedjes zien en gelijk. Maar wat huur ik dan? Hij zingt natuurlijk de Lego en kind die en zijn tekst. Ik spook hem door op aan en zag wat zingt zich nou vergeks. En werd ze wat hij zag. Dat ben ik niet geweest. En was ze mij nou zins. Ach man, dat klopt toch gar niks van. Zo is het niet gekomen. En wat nou heel wat komt. Want als ik terug in en ik het straks gedaan. Dat ben ik niet geweest. En was ze mij nou zins. Ach man, dat klopt toch gar niks van. Zo is het niet gekomen. En wat nou heel wat komt. Want als ik terug in en ik het straks gedaan.
ze mij nou zit. Ach man, dat klopt toch ja niks van. Zo is het niet gegaan, er moet nog heel wat komen. Want als ik kleur begin, heb ik het straks genoeg. Dan ben ik niet geweest, en was ze mij nou zit. Ach man, dat klopt toch ja niks van. Zo is het niet gegaan, er moet nog heel wat komen. Want als ik kleur begin, heb ik het straks genoeg. En kiek ze door de stom. Vroeg ik me aan de stad terecht, heb ik het zelf niet gedaan. Dat ben ik niet geweest, en was ze mij nou zit. Ach man, dat klopt toch ja niks van. Zo is het niet gegaan, en wordt nog heel wat doen. Want als ik kleur begin, heb ik het straks gedaan. Dat ben ik niet geweest, en was ze mij nou zit. Ach man, dat klopt toch ja niks van. Zo is het niet gegaan, en wordt nog heel wat doen. Want als ik kleur begin, heb ik het straks gedaan. Ik wil het gaan en weten, begin je hard te smijten. Dan ben je spiegel stuiten, dan wil ik nog geen blijten. Zing ik mezelf stom. Ja, Venlo met Anne Bink. En je moest het vandaag gewoon met 1 man minder doen, heb ik gehoord. Is ze ziek of heeft er genoeg van? Krank, ja, helaas. Nee, was het niet geweest. Maar dames en heren, wat vond je van het optreden van Anne Bink? Fantastisch gedaan, mannen. Dankjewel. Ja, van Venlo gaan we nog heel. En ja, als je die man binnen ziet komen, is altijd de vraag: Wim is er nou weer geblesseerd? Wim heeft er weer wat opgelopen? En je zult zien, ja, ze hebben er weer een. Mannen van Schuppenoors, komt er alles vast bij. Jij loopt nog redelijk fit, ook nog wel. Joost, ja, daar heb ik altijd mijn bedenking over. Kijk maar, ik zie niet een vinger in het verband. Ja, morgen gratis bier, dan krijg je dus dit. Dames en heren, goed heel Schuppenoors met morgen gratis bier. Beste kostelijn, ik heb namens iedereen deze brief speciaal voor dich gemaakt. De vaste loving komt eraan en de lucht bied ik bekraan. Met de weervlies de Gebino door het dak. En het is misschien schandalen, maar wij stoppen met betalen. Want als zijn burger gratis weer, of een burtje aan de top. Burger gratis weer, of is dat nu juist de grap? Want voor een burger weer op stap, ik dat burtje aan de top. De net als gisteren weer, en wie ze weer dan naar de kraan, dan wie steekt dat burtje aan en steekt een burger gratis weer. Beste boerie, kunt je voor een dag of 3 de rekening in Limburg overslaan? Jij kijkt toch op cement, waar een paar dagen zonder wind. Toen vast de loving in het zie is gedaan. En het is misschien schandalen, maar wij stoppen met betalen. Want als zijn burger gratis bier, of een burtje aan de top. Burger gratis bier, of is dat nu juist de grap? Want voor mijn burger weer op stap, ik dat burtje aan de top. De net als
Ja, dames en heren, je ziet ze straks nog een keer terug. Samen met de hete Inhoud Kelpen-Oler. Ja, dat werd zo'n hete oos, maar dat voor straks. Van Heel gaan we een heel stuk richting het zuiden naar Egelshoven. En dit jaar heb ik deze zanger ook persoonlijk leren kennen. Een zingende treinmachinist die het hele jaar 24 uur per dag bezig is met vastenavondliedjes schrijven. De jong werkt er keihard voor. En ja, soms dan werkt ze er wel eens een beetje ziek van. Maar uiteindelijk vastenavond maakt beter. Dames en heren, let ook vooral op de doktersassistenten. Hij is Tim Hamers met Van Harte Wetenschap. Alvast van harte wetenschap. Ik weet nu al wie laat het woensdag is. Alvast van harte wetenschap. Maar ik liep gelukkig nog op stap. Ik ben de lange noer het lief van Oosten. Dan blief ik door het leuk vuil op Oosten. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. 3 dagen aan gaan weer werken. Begint ze ergens weer te merken. Hoi, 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 hoi. Dat is fietsen als Limburgers kent. Wat ze als bieven wat eigen glens. Alvast van harte wetenschap. Ik weet nog al wie laat het woensdag is. Alvast van harte wetenschap. Maar dan besef is nu een paar dagen goed geweest. Al zien veel braaf vastenlovend maakt beter. Ik zeg het pak met alle plezier. Straks weer de thermometer. Alvast van harte wetenschap. Maar ik liep gelukkig nog op stap. Al viersten de kroegen en tenten. Zie ik mijn doktersassistenten. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. 4 naar de sloeting stiert geheid. Weer verder in de hoesartspraktijk. Hoi, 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 hoi. Dat is fietsen als Limburgers kent. Waardoor ze als bieven wat eigen grens. Alvast van harte wetenschap. Ik weet nu al wie laat het woensdag is. Alvast van harte wetenschap. Maar dat besef is nu een paar dagen goed geweest. Al zien veel bracht vastenlovend maakt beter. Ik zeg het pak met alle plezier. Straks weer de thermometer. Alvast van harte wetenschap. Nee, ik liep gelukkig nog op stap. Het is binoklar, ik ga binoklat gebed weer. En jij hebt er van euvel gehad. De ziekste spient we nog enkele naar de top. Alvast van harte wetenschap. Alvast van harte wetenschap. Ik weet nog al wie laat het woensdag is. Alvast van harte wetenschap. Maar dat besef is nu een paar dagen goed geweest. Al zien verbracht vastenlovend maakt beter. Ik zeg een pak met alle plezier. Straks weer de thermometer. Alvast van harte wetenschap. Maar ik liep gelukkig nog een stap. Alvast van harte wetenschap. Maar toch beginnen appelsap. En daarna tot aan november is het niet meer voor de grap. Alvast van harte wetenschap. Ja, dames en heren, Tim Hamers. En natuurlijk ook een heel groot applaus voor de doktersassistente Patricia. Ja, dan kun je nog dadelijk allemaal ziek melden. Dan kun je allemaal langskomen. Van Egelshoven gaan we alweer voor de tweede keer
nog Helge. Ze wonnen CMC Live alles met de Vergistoerist. Had je toen het unicum om het eerste biertje erover van te krijgen. Het Vergistoerist pilsje. Ik zou zeggen, bind die stoelriemen goed vast. Want ik heb wat turbulentie aan. Verrugge Alaf Airlines! Hey, CMC Live! Oké, wat zijn die handjes? Hey, oh hey, wat zo'n sticht er ook weer best. Hey, oh hey, daar zal de 20 hier op heen. Als ik me niet vergis, dan ken ik hier, dan moet ze mich tracteren. Giet me goed, ik zoek dich op, dan gaan wij ons amuseren. Hey, oh hey, hoor je weer ons met de vaste lovenvee. Mijn hiezen van die mensen, die zuzen overal. Die piepen ze, herkennen ze, de kwanten en de kwal. Was met de vaste lovend, rap ze aan de kal. Die kent ik wel de kwanten, is dit altijd zeggen zal. Hey, oh hey, wat zo'n sticht er ook weer is. Hey, oh hey, daar zal de 20 hier op heen. Als ik me niet vergis, de derde keer dan moet ze mich tracteren. Giet maar goed, ik zoek dich op, dan gaan wij ons amuseren. Hey, oh hey, hoor je weer ons met de vaste lovenvee. Kijk door die viers familie, de stupen zoete stroot. Het neef van ome Willy, de prins met gans de rood. De liefst nog elk en winken en heel stil goed been. Wie zien ook zullen zeggen, joh, alleen best ik weer heen. Hey, oh hey, wat zo'n sticht er ook weer is. Hey, oh hey, daar zal de 20 hier op heen. Als ik me niet vergis, de derde keer dan moet ze mich tracteren. Giet me goed, ik zoek dich op, dan gaan wij ons amuseren. Hey, oh hey, hoor je weer ons met de vaste lovenvee. Dat tracteren wordt alleen wel een probleem. Want ben hij weer nou ergens gezien? Ik dicht toch? Nee, ik dicht. Oh, dan geven we er een eigen. Hey, oh hey, wat zo'n sticht er ook weer is. Hey, oh hey, daar zal de 20 hier op heen. Als ik me niet vergis, de derde keer dan moet ze mich tracteren. Giet maar goed, ik zoek dich op, dan gaan wij ons amuseren. Hey, oh hey, hoor je weer ons met de vaste lovenvee. Hey, oh hey, hoor je weer ons met de vaste lovenvee. Dankjewel! Dankjewel, Asse. Alaf Airlines. Ja, ik zou zeggen, ga lekker op vakantie. Ik neem aan dat er wat vergistoeristpilsjes in zitten. Doe eens, doe eens. Die zien al allemaal op. Dames en heren, dit was Alaf Airlines uit Helge. Dankjewel! Ja, en van Helge is het maar een heel klein stukje naar Echel. En je kent het wel, alle prinsen die in de zaal zijn. Als je prins is geweest en dan komen ze al, dan wil je met dat gevoel doorgaan. En zeker voor deze mannen van het Camp Hazeriek, als ze dan eindelijk allemaal op apengapen liggen, dan werden ze wakker om te zingen. En ik heb het liedje gehoord, het werd een marathon, het werd rennen, het werd meedoen. Dames en heren, de oorprinsen van Echel met Vastenavonds euforie. Kom op, Marcel! Op vakantie weer aan het werk, dat wil ze niet. En verplicht met kerstmis naar de kerk, Dat gaat ze niet. sporten met een vulde dikke pants, Dat lukt het niet. meedoen met de allerlaatste trends.
mijn kamer weer eens op stap. Dat kent ze niet. Mijn budget is altijd weer te krap. Dat mensen niet. Maar staat de vaste lovend voor de deur. Dat kent toch niet. Dan is het gedaan met dat gezeur. Vul de energie, huur de melodie, de verkleine reunie. Vaste lovens euforie. Dan kunt de waar zijn geef ik gas wie in de vaste lovensbaas. Dan ga ik door je oren ook al door een dubbelstengse moer. Ik geef niet op, je raakt dan stopt het vies, gaat op en top een kopje. Elke keer een beetje meer, dat is wie ik vaste lovens wil. Niet op boet. Dat lukt ik niet. Roge brood met koeden heb je boet. Dat lukt ze niet. Goed groene glitters in die hoor. Dat zeg ik niet. Chansen met die stoet van 30 jaar. Geen genuzzel en nog geen gekreek. Dat hoeft ook niet. Weer eens minder proteïne shake. Dat gaat het niet. Kiebels in de kop en in de maag. Doe als het niet. Jij niet dat bestaat niet met die daag. Vul de energie, huur die melodie, de verkleine chemie. Vaste lovens euforie. Vul de energie, huur de melodie, de verkleine chemie, vaste lovens euforie. Vul de energie, huur de melodie, de verkleine chemie, vaste lovens euforie. Van Echo! En dat voor Oud Prinsen zo'n nummer maken, jongens. Maar ze stonden nog allemaal. Er zijn er wel een paar kapot. Dames en heren, dit was Echo. Een groot applaus. Woe! Hartstikke goed gedaan, mannen. Ja, van dit geweld uit Echo gaan we naar Bocholt. En als presentator heb je altijd wel een paar uitdagingen, zeker met muziek, om dat allemaal goed uit te spreken. Want uiteindelijk, ja, het maakt me ook niks uit en daar gaat het eigenlijk over. Het maakt me niet zoes, oftewel, het maakt me helemaal niks uit. En het zien we ook gebeuren, want die van Echel die bleven niet gewoon staan. We gaan eens kijken of dat Harry, Henk, Remo en Piet. Zo simpel is het gewoon eigenlijk klaar zijn om op te treden. Zijn we klaar voor de herringbisseren? Jazeker, kom er maar bij, neemt die trommen mee. En dat maakt ook helemaal niks uit. Het maakt me niet zoet, dat weet u wat. Het maakt me niet zoet, dat is meer wie dat. Dat je doet, dat is super schreef. Dat je er doet, maar op en neer. Deze was de loren, is wie ik me daar amuseer. Ik heb van mij te zeggen, joh, dat weet geen helden tegen. Het maakt me niet zoes, al is dat een jaar. Dat je er doet, nu is u normaal. Het verstand zet ik op
niet waar. Daar begint toch flauwekul met stomme kaart. Moet ze huren wat je werd nu op je lijf. Of hing is te vuren voor het bevel. Door schat ik mich weer in een jongen in. Dat dat de einde is, ging ik je op beneden. Het mag me niet doen, dat weet u wat. Het mag me niet doen, dat is meer wie dat. Zo'n was te loven, dan ik nog nooit gehad. Dat je van de roes, dat is pas weer. Dat je van de roes maar op en neer. Deze was te loven, is wie ik mich da amuseer. Ik heb van mich te zeggen, joh, dat weet je held en degen. Het mag me niet doen, al is dat ideaal. Dat je van de roes, neus, is u normaal. Wat ik zeg geweest is wie dat daar wel je. Weer is een avond wie beklopt en springen steen. Dat trekt mich nergens jet van aanjes, ik ben ik. Of alle lampenkappen schonkelen door mij. Dat kunt de laag dus bin meer op mij best. Dat is voor mij de start nog sleutel tot succes. Het mag me niet doen, dat weet u wat. Het mag me niet doen, dat is meer wie dat. Zonder was te loven, dan ik nog nooit gehad. Dat je van de roes, dat is pas weer. Dat je van de roes maar op en neer. Deze was te loven, is wie ik me daar amuseer. Ik heb van mij te zeggen, joh, dat weet je held en degen. Het mag me niet doen, al is dat ideaal. Dat je van de roes, neus, is u normaal. Het moet toch zeggen, wie, dat maakt toch echt nu zoes. Geen momenten los te plukken. Hoor al wat in zit er dan nog moes. Je hoort het moes. Het maakt mich nu zoes, dat weet u wat. Het maakt mich nu zoes, zelfs weer wie dat. Zonne was te loven, dan ik nog nooit gehad. Dat je van de roes, de suppels weer. Dat je van de roes maar op en neer. Vast te loven is wie ik me amuseer. De Herringbieseren, gesponsord door de Ooprinsen van Echel. Jongens, geweldig gedaan. Het maakt me niet zoes, hè? Zo zei je toch, hè? Heb ik het goed gedaan. Dames en heren, nog een keer een applaus voor de Herringbieseren. Kijk eens, ze hebben eigen buitenmars, hartstikke goed. Ja, dames en heren, dan gaan we even terug naar het jaar 2015. Halve finale LVK. Daar stonden Roy van den Broek en Ingrid Jansen ook al in. Deze keer doen ze namens Venlo mee. En met een geweldige zin erin van kijk eens in die ogen die niet dogen. Dus ik zou zeggen, kijk eens naar een buurman of buurvrouw. Misschien krijg je het gevoel van die ogen die niet dogen. Hier zijn ze terug met Hopeloos Verdwaald. Goedenavond, zoeken lekker bij. Zoeken lekker bij. Op vastelovende zondag zo ging ik in Ernst of Stoom. Ik kost ik al van zing en ben toen nodig toegegaan. En wie ik toen door ben kwam, was het duidelijk voor mij. Want onderweg kreeg ik in Ernst een kiekers in het zee. Ik ben zo hopeloos verdwaald in die ogen
mich nicht mehr stom. Ich vroeg mich af waarom en bin toch nooit toegegaan. Ik zoog die Augen glinsteren, die raks mich morgen kwiet. Maar van die vaste lovensdag heb ik toch geen spiet. Ik ben zo hopeloos verdwaald in die ogen, die meestal niet daugen, die het was door me heen. Raak ik de weg weer kwijt, dan ben ik verloren. Verdwaal ik oren in die ogen van mij. En werd sticht die van mij altijd te vinden. Die blik vertelt mij meer dan 100.000 woord. Ik wil zelfs onderhand erin verdrinken. En geloof maar dat het ook nog wel gebeurt. Ik ben zo hopeloos verdwaald in die ogen, die meestal niet daugen, die het was door me heen. Raak ik de weg weer kwijt, dan ben ik verloren. Verdwaal ik oren in die ogen van mij. Verdwaal ik oren in die ogen van mij. Dankjewel. Heerlijk zoekelen, dankjewel. Ron en Ingrid. Van Venlo naar Brunsum. En die staat dadelijk zeker ene manier helemaal op het bühne te smalen, te shinen. Want Perino, een van de twee van het duo Toujours, die is afgelopen week opa geworden. Kijk, dat bedoel ik. En het nummer heet 36 uren. Ik ben even gaan kijken, hoe komen ze daar nou aan? Ja, je veert met de vaste avond 3 dagen. Iedere dag heb je 12 uur te viersten en 12 uur te slopen. 3 keer 12 is 36. Nou, voor mij geeft dat absoluut niet op, maar dat maakt ook helemaal niet uit. Ze gaan in ieder geval zingen, die 36 uren. Hier is terug, Toujours! Het ganse jaar netjes gewerkt, met familie naar de kerk en aan honderden verplichtingen voldaan. Daar zal geen overzeuren, want wat moet dat zal gebeuren, net moest ze dik nog even laten gaan. En daar huppen weer de vaste lovend voor, gelukkig steekt er nu weer de deur. 36 uren lang, dat lijkt een hele tijd. 36 uren jong, die vliegen hier voorbij. Het is een ode aan het leven hier in het zuiden te beleven. Op enkele grote kieper dan weer druk. Op 36 uren van geluk. Zin niet toes voor warm eten en de hond die wordt vergeten. Wij het bed niet holt, die sleept maar op
de 36 uren. Als hij in ieder geval 36 uur geluk hebt, jongens. Dat is al half niet. Dames en heren, nog één keer een goed applaus voor Toujours. Ja, en de volgende, oftewel het volgende duo, beleefde vorig jaar hun debuut en wat voor een debuut. Ze waren overal te vingen. Ze moesten erbij ook nog op school af en toe werken. Maar volgens mij waren ze heel veel bezig met de vastelovend. Ze hopen in ieder geval met u dat stukje geluk hier ook weer te vingen. Dames en heren, mogen een applaus voor Spas Partout! Weer te laat, de klok tikt door. De kind niet langer blijven. Maar de schoonste afspraak van het jaar, die hoeft ze nergens op te schrijven. Want vanzelf wetst ze zeker tot de schminkdoos opent. Als de mooiste tijd begint. Als kleuren dansen door de stad. En harmonie speelt uit de mond. Dan zien we vrijdag even kwijt. Nooit te vroeg, te laat op tijd. Met vaste loven, oh, oh. Dag en avond, oh, oh. Kies niet verroerd en ook niet druk. Heel in ons eigen stukje geluk. Stukje geluk. Wat ze zeuks is hevendag. Denk niet aan gisteren of aan morgen. Vul ze ook de kriebels in de maag. Ja, het geluk liet even verborgen. Huur de motor in de straten, waar ik eigen kot kind. En verleid mezelf ben. Als kleuren dansen door de stad. En harmonie speelt uit de mond. Dan zien we blijkbaar even kwijt. Nooit te vroeg, te laat op tijd. Met vaste loven, oh, oh. Dag en avond, oh, oh. Die niet verroerd en ook niet druk. Heel in ons eigen stukje geluk. Stukje geluk. Heel in ons eigen stukje geluk. Stukje geluk. Heel in ons eigen stukje geluk. We doen de schoonste pakjes aan. Hier zien we gewoon alles geven. Hef het glas onder de zon of maan. Zo vieren we het leven. We doen de schoonste pakjes aan. Hier zien we gewoon alles geven. Hef het glas onder de zon of maan. Zo vieren we het leven. Als kleuren dansen door de stad. En harmonie speelt uit de maat. Dan zien we blijkbaar even kwijt. Nooit te vroeg, te laat op tijd. Met vaste loven, oh, oh. Dag en avond, oh, oh. Kies niet verroerd en ook niet druk. Heel in ons eigen stukje geluk. Stukje geluk. Heel in ons eigen stukje geluk. Stukje geluk. Heel in ons eigen stukje geluk. Stukje geluk. Dames en heren, Spas Partout! Nou, dat was geen stukje, maar dat was een stuk geluk. Hartstikke goed gedaan. Ja, je hebt het misschien wel gezien op de livestream dat we het aankondigden. Een aantal jaar geleden noemde ik ze al de Backstreet Boys van de Vastelovend. Inmiddels zijn ze voor de 7e keer in de finale en mogen we wel kallen over het meubilair van het CMC. Wat zal dat worden als ze er over 4 jaar, 11 jaar jubileum weer bij zijn? Als we het dan toch over meubilair hebben,
wat hing er vroeger natuurlijk aan de wand? Een koekoeksklok. En die werd terug gebracht door natuurlijk de Black Band. Nou weer de Koekoek! In de kamer in een oude koekoeksklok. Zo hier in vele jaren mijn gein die hij. Maar tegen was te lopen, had dat biaskop gefokt. Het heeft van hoe een titel gaat waarschijnlijk zijn. Maar geit de deel per open, stijt hier en voor stil. Wat doet zo'n koekoekstukje de kamer binnen veel? En dan werd ze koekoek, koekoek, dan kan het veugeltje naar voeten. Koekoek, koekoek, dan schijnt zich hier naar voeten om. Koekoek, koekoek, nu nog andere de route, want door de geweld zit de ganse zand en kwam. Herinner me van die zijn al vast en al beschikken. De kamer en de keuken zelfs de gang verspul. Ze zingen en ze zeggen dat ze lekker blijven vlekken. Totdat de beste goed zich iedereen zich koekoek vleurt. En dan is ze koekoek, koekoek, dan geeft het veugeltje weer terug. Het deurtje stuk door heel zich het ganse jaar geniet. Kijk de voorstel van 11 met de prins en de prinses. Dat vliegt achter de koekoek door de kamer heen. De dansmarietjes dan het boerenbroedspel en de rest. Het is einde op de storm, ik heb het zelf gezien. De wagens en de rotor van Sata Hermenie. En zelfs die van de plekband, die zijn van de partie. En dan werd ze koekoek, koekoek, dan kan het veugeltje naar voeten. Koekoek, koekoek, en schijnt zich weer naar voeten om. Koekoek, koekoek, nu nog andere de route. Want door de geweld zich de ganse zand te kwam. Herinner me van die zijn al volwassen te lopen schekken. De kamer en de keuken zelfs de gang verspult. Ze zingen en ze zeggen dat ze lekker blijven vlekken. Tot alle weg de grote iedereen zich koekoek vult. En dan werd ze koekoek, koekoek, dan geeft het veugeltje weer terug. Het deurtje zit nu heel zich het ganse jaar geniet. De ganse kliek zo in die koekoeksklok, maar die sloeg nu een vleugel zo. Ze werden 3 dagen lang niet opgehoord en ze konden polonaise door de boer. Ze konden polonaise door de boer. Koekoek, koekoek, ja la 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 la. Koekoek, koekoek, ja la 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 la. Koekoek, koekoek, ja la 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 la. Herinner me van die zijn al volwassen al beschikken. De kamer en de keuken zelfs de gang verspult. Ze zingen en ze zeggen dat ze lekker niet op plekken. Door alle beste goed zich iedereen zich koekoek vult. En dan werd ze koekoek, koekoek, dan geeft het veugeltje weer terug. Het deurtje zit nu heel zich het ganse jaar geniet. Koekoek. Ja, Black Band, ik zou gewoon zeggen, tot volgend jaar. Hè. Tot volgend jaar. Laten we het open. Dames en heren, dat was de Black Band uit Arends Genoot. Ja, en dan wordt deze volgende groep in een gezet aangekondigd als een nieuwe vastenavond supergroep. 250 jaar ervaring bij elkaar. En de naam van deze Venloze Traveling Wilburys, zoals ze ook al wordt genoemd, is bijgenomen uit het VVV-stadion. Mogen ik een geweldig applaus voor Schijven Drek met de Vastenavondbewakers. Al eeuwenlang vroeg gaat er goud en spas. Dan lopen we eens duchtig uit de pas. Wat is het goed als iedereen dan zingt?
gek. Ik ga met hem op dag mee. Loop en zweur op en geef het die een draai. Maar bovenal geniet en heb plezier. Wat mooi kunt, dat zien we dan wel weer. Wie zien de vaste lovensbewakers? Wie letten op dat hij niet vergeet? Wie zien de vaste lovensbewakers? Er is ons cultuur, er is woorden breed. Been in een dans, elk lied, dat is een leuk. Bewaken wie de geest, het is het heel erg diep van binnen. We willen samen zingen. We zien de vaste lovensbewakers. We letten op dat hij niet vergeet. We zien de vaste lovensbewakers. Het is ons cultuur, het is woorden breed. Het is ons cultuur, het is woorden breed. Yeah! De vastenovenbewakers, oftewel Schijvendrek. Dank u wel, mannen. Ja, dan komen we nog heel en deze mannen, hetzelfde ooprinsen. Je valt je in de gaten, je wilt wat doen. In de jaren 80 hebben ze zich al bijeengepakt en ze zijn er nog steeds. En wat hebben ze heel goed gedaan? Ze hebben een nummer waar dat ze een pilsje mee op de bühne kunnen nemen. Hier zijn verruchte Hilder, ooprinsen met De Laatste. Goedenavond. We doen nog een. We doen er hier nog een, nummer van mij gaan. De kasteleinen vriendjes, de laatste hoeft te gaan. We doen er hier nog een, en nummer in de loop. En dat ik met mijn laatste bonne koop. Hij is achter in de zaak, de steun al op de tafel stond. Dat is voor ons een teken dat het hier nu is gedaan. De kleine wiezer van de klok hangt honger in de plaat. Dus is het die voor ene laatste dag. We doen er hier nog een, nummer van mij gaan. De kasteleinen vriendjes, de laatste hoeft te gaan. We doen er hier nog een, de nummer in de loop. En dat ik met mijn laatste bonne koop. De lichten die gaan aan en ook de drukheid van het tap. Nou met de blik verhoed op weg naar een vette hap. Dan vol met trakmine afgetraind, een vaste lovenslief. Dat werkt is daar ook zongen zie van wie. We doen er hier nog een, nummer van mij gaan. De kastelein, de vriendjes, de laatste hoeft te gaan. We doen er hier nog een, de nummer in de loop. En ik met mijn laatste bonne koop. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, la la la. We doen er hier nog een, nummer van mij gaan. De kastelein, de vriendjes, de laatste route gaan. We doen er
Oh, Prinsen. Jongens, proost, hè. Dankjewel. Proost. En het zal zeker niet de laatste zijn van vanavond. Ja, natuurlijk zien we allemaal hier om te genieten van de muziek. Maar zijn er ook wagenbouwers in de zaal? Dan zou ik zeggen, ja, mannen van de persbak. Kom je dan vast een beetje naar voren, want dit is echt een nummer wat bij u huurt. Voor alle schilders, plekkers, lassers. Dit is vastenavond in de schuur van Timo en Dave. Middag wagens, stroom op die boeien. Gang die wagens en een visje boeien. Schapen, branden, stikken, rijden, lekken, snijden, fantaseren, eten, blaren, zeggen, lachen, lieven, schrappen, metten, keren, hameren, solderen, tweelingse hein, kent wie nog niks, kom maar bij ons aan, we maken weer gaan chips, gaan manje vies, vastelavond in de schuur, dat is carnaval en puur, vastelavond. In ons brandt het hele vuur. Vastelavond in de schuur, dat is carnaval en puur. Vastelavond in de schuur, in ons brandt het hele vuur. Sjouwen, verlachten, mengen, knoeien, snetjes, snoeien, vouwen, kwartje, verven bij geboren, denken, kloppen, lasjes, soepjes, spuiten, vloeken, rinken, proppen, sjoeren, mixen, moren, tweelingse hein, kent wie nog niks, kom maar bij ons samen, maken weer gaan chips, gaan manje vies, vastelavond in de schuur, dat is carnaval en puur, vastelavond in de schuur, in ons brandt het hele vuur, vastelavond in de schuur, dat is carnaval en puur, vastelavond in de schuur, in ons brandt het hele vuur. Schavelen, wommelen, klommelen, drommelen, hoppa, hopen zo, lage boers allemaal. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Vastelavond in de schuur, dat is carnaval en puur. Vastelavond in de schuur, in ons brandt het hele vuur. Vastelavond in de schuur, dat is carnaval en puur. Vastelavond in de schuur, in ons brandt het hele vuur. In ons brandt het hele vuur, in de vastelavondschuur. Timo! Hoppa! Hoppa, zeker Timo en Dave. En ik zag de Polonaise al door de zaal gaan. Ja. Door de schuur. Dames en heren, dit waren Timo Dank en je wel. Dave. Ja, dat was nummer 19. Dat betekent dat we al aan het laatste nummer zijn in de categorie origineel. En ja, ik zie niet al wat dames naar voren komen. Ik ken ze van Tinder. Van heel lang geleden, 10 jaar geleden, hij is een gigantische vastenavond. Nee, Chantal, ik zit niet op Tinder. Anders had ik echt wel gezien, ik zit er niet op. Deze muziek uit Remunch kun je het best omschrijven als New Wave vastenavond, limbo-pop, elektronica, alles erbij. Ik zie de sjaaltjes klaar. Hier zijn voor u de roer, dat zij.
Oké, Asper, kan een beetje gas geven! Dit is geen Belg en zeker geen Puus. Een echte chauvinist, ja dat is wat ze zuus. Stappel op Huubke, gaat stappen met Max. Wie Chantal mocht er sloppen, dat had ze al gezegd. Check speel viool, je suis Ben André. Loopt de ganse dag te strieken met zijn zachte G. Die wil alles zo bekend. Veel zijn Limburgs grootste fan. Nemers, zo gek wie leven op ons eigen manier. Nemers, zo gek wie van onder de boven, ik kan niet beloven. Hier ligt ons hart, Limburg alleen. Limburg alleen. Leider van muziek is gek voor ONS. En hoort er dan bestel, maar start er zelf de Polonaise. Truus en een bluske, chef van de harmonie. En knip hem een knuipje op, dan stond ze in de rie. Hij is de koning van de châterie. Maar s'nachts aan het buffet krijgt er als een keugelkliet. Die wil alles zo bekend. Veel zijn Limburgs grootste fan. Nemers, zo gek wie leven op ons eigen manier. Nemers, zo gek wie van onder de boven, ik kan niet beloven. Hier ligt ons hart, Limburg alleen. Limburg alleen. We willen nergens anders zijn. We willen nergens anders zijn. We willen nergens anders zijn. We blijven in Limburg. Trots op het touwtje dat die klinkt. Nergens niks wat die ontbreekt. We willen nergens anders zijn. We blijven in Limburg. Nemers, zo gek wie leven op ons eigen manier. Nemers, zo gek wie van onder de boven, ik kan niet beloven. Hier ligt ons hart, leg het niet uit, vereeuwig niet uit, Limburg alleen. Dankjewel, Asse! De roerdassen met Nemes Zoergek. Ik zie in de jury er pakketjes bijeenpakken. Oeh, dan werd heel serieus gekeken. Dames en heren, dit waren de eerste 20 liedjes. Dat betekent dat we even een korte pauze hebben. En dat we dadelijk terug zijn met de 5 covers. Jury, je mocht lekker even naar boven gaan. En tot zo.
Ja, dames en heren. Ik zie nu de eerste hooligans uit Rooi alweer staan. Dames en heren, wij gaan verder met, zeg maar, de tweede ronde. Oftewel de covers van dit CMC Alive. En het werd een vrij midden-Limburgse aangelegenheid. Want er is maar één groepje uit Noord-Limburg en dat is de Meterik. Kijk. We hebben natuurlijk Straprooi. We hebben Kelpen-Oler. We hebben Wiert. En we hebben natuurlijk Doospel. Kijk. Ja, dit werd hier dadelijk Prevendia tegen Ospel, dat werd nog wat. Maar, jongens, waar zie je weer voor de dikke doeven. De dikke doeven. Ja, dames en heren, deze groep die bestaat uit 2 basisschoolmeesters. Een fysiotherapeut, een tegelzetter, een dokter en een sociaal werker. En dat zijn de dikke doeven. Ja, gooi je over het achtste! Ja, gooi! En dan een festival op mij! Hey! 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 Hey, hey, hey! Vastelovende schoolmomenten, want ik gaat kies of gaat worst. Gaat zich niet om de centen, stuur een tikkie voor de dorst. Onbetaalbaar, maar willen tegenzin, we hebben niks meer. Zie nu met ons vlees, niks daarvan, niet ons plan. We delen al wat te veren van. Hey! Hey! We delen al wat te veren van. Stuur ik een tikkie van de pizzaboer. Haal ik het bollen, dan go weer door. Ik stuur ik een tikkie, dus ging niet zo. We delen al wat te veren van. Tikkie zie niet bieten gooien, daarom is maar goed. Dat de gauw is gerooien, dus het tikkie vergooien moet. Onbetaalbaar, maar willen tegenzin, we hebben niks meer. Zie nu met ons vlees, niks daarvan, niet ons plan. We delen al wat te veren van. Hey! Hey! We delen al wat te veren van. Stuur ik een tikkie van de pizzaboer. Haal ik een bonnen, dan gaan we weer door. Ik stuur ik een tikkie, dus giet niet zo. We delen al wat te veren van. Plezier en logo's niet veel geld. Wat we bedoelen, wat het kost me niet veel meer.
geen tikkie van de pizzabo. Haalde geen bonnen, dan gaan we weer door. Stuurde geen tikkie, dus kijk niet zo. Wij deden al wat te veren valt. Stuurde geen tikkie van de pizzabo. Haalde geen bonnen, dan gaan we weer door. Ik stuurde geen tikkie, dus kijk niet zo. Wij deden al wat te veren valt. Stuurde geen tikkie van de pizzabo. Haalde geen bonnen, dan gaan we weer door. Ik stuurde geen tikkie, dus kijk niet zo. Wij deden al wat te veren valt. Wij deden al wat te veren valt. Wij deden al wat te veren valt. De dikke Doeve. Ja jongens, dat hij je toch weer. Ja, kijk. Dat doet me weer herinneren aan de Mondial net. Deze fanclub, echt applaus, chapeau voor deze fanclub van de dikke Doeve. Oké. Ja, van die dikke Doeve van Rooi gaan we naar de Metrik. Kijk eens, ja, die hebben ook fans meegenomen. In het dagelijks leven rennen ze de hele tijd wat achter hun koters aan. Maar het liefst zo ze stinkend riek waren van het maken van covers. Vorig jaar waren ze de winnaars. Dus dat belooft wat. Hier is terug factor 2 met de kriebel. Hey, goedenavond! Het fijn gevoel, dat is nou door. Het is de tijd weer van het jaar. Mijn hart had giert, flink te keer. En door deze plan alleen maar meer. Het ritme danst door mijn bloed. Mijn zwak voel ik mij toch goed. Vaste oven, dat kunt of aan. Die tinteling kunt er nou aan. Vulde dat op. De kriebel, kriebel, vulde dat op. De wiebel, kriebel, vulde dat op. De kriebel, wiebel, 3 dagen lang ging het gaas weer erop. Het huur bij jou, het huur bij mij, het huur bij ons. Dat gevoel houdt ons meer. Het huur bij jou, het huur bij mij, het huur bij ons. Vaste oven, vierste wee met iedereen. Confetti knalt op uit die huis. Het kleurt met 100.000 luus. Jups op het kop, dat kriede daar. Dan kunt die tinteling weer aan. Vulde daarop. De kriebel, kriebel, vulde daarop. De wiebel, kriebel, vulde daarop. De kriebel, wiebel, 3 dagen lang ging het gaas weer erop. Het huur bij jou, het huur bij mij, het huur bij ons. Dat gevoel houdt ons meer. Het huur bij jou, het huur bij mij, het huur bij ons. Vaste oven, vierste wee met iedereen. Medicinale vrienden, medicinale koning. Vaste oven stond weer. Het huur bij jou, het huur bij mij, het huur bij ons. Dat gevoel houdt ons meer. Het huur bij jou, het huur bij mij, het huur bij jou. Dat gevoel houdt ons meer. Het huur bij jou, het huur bij jou, het huur bij mij, het huur bij mij, het huur bij jou, het huur bij jou. Vaste oven, vierste wee met iedereen. Dankjewel! Hey, factor 2! Factor 2, zeker. Dankjewel jongens. Graag gedaan.
Dames en heren, applaus voor deze mannen. Factor 2. Ja, die dikke doeven, wie weet komen ze nog. Maar we gaan naar een soort van vastenavond duet, oftewel samenwerking tussen zeg maar Take That van de vastenavond en de Spice Girls. Oftewel de Hete Inne en Schuppe Os. Ze vormen zich samen heel Kelpe-Oler, oftewel heel Pe-Oler werd het zo'n beetje. Ik ga ze eens nog weer roepen. Hier is Hete Os met Ik spaar geen centen. De Hete Os. Ja, dan zeggen ze ook nog allemaal dikke doeven tegen. Dat is toch ook wat, hè? Dames en heren, dit was Hete Os. Oké. Ik vroeg even aan de dikke doeven. Wim komt er nou aan? Als ze zin. Oh, de dikke doeven. Nee, dames en heren, we gaan van Heel en Kelpen gaan we naar Wiert. En als je dan muziek wilt maken en je kunt het samen met uw dochter doen als vader zijn, ja, volgens mij is er niks schoner en dan uiteindelijk samen op het podium te staan. Vader, die stond er al heel lang voor, want hij is LVK-fotograaf. Ik ga ze erbij halen. Ruud en Linda met Ik smink mij. Ik smink mij, verklein mij, de brûlop, kom door naar mij. Met vastelovend gewoon ik altijd keer op stap. Met mijn beste vrienden of met mam en pap. Ik zing de schoonste liedjes, elke toon is raak. Ik dans zo en ik kaak en ik kaak en ik kaak en ik kaak. Wim kan het wat geven, geniet maar van het leven. Ik smink me, verklein me,
van het leven. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, veeg ons wat. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, kom door naar mij. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, veeg ons wat. Eerlijk ovens, met vaste lovens. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, veeg ons wat. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, kom door naar mij. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, veeg ons wat. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, kom door naar mij. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, veeg ons wat. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, kom door naar mij. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, veeg ons wat. Ik schmink mij, verklein mij, de prugel, kom door naar mij. Ik schmink mij, verklein mij. Dankjewel! Dankjewel Marcel! Ja, Ruud en Linda Roetwiert. Fantastisch. Dankjewel Ruud en Linda. Dan gaan we naar het laatste optreden in de categorie covers. En het doet me zeer deugd dat een heel deel mannen heel lang geleden bij de Jong Vlekken zaten en nou hier staan. Er zit ook nog een halve pinmaker bij, maar ze zijn met z'n zevenen, want hier zijn ze verrucht. De mannen van de Persbar! Als de hoepa komt met spullen, dan is nog niet gedaan. Wij gaan maar met z'n allen hier op de bühne staan en hoor je de stemming erin. Nog een dag dan kies ik een bier als op de naas. De hoedschone schijn op zich, wij geven nog eens gaas en hoor je de stemming erin. Maar mijn kut is nog niet voorbij. Lieve vandaag tot laatste want zo'n roskip vies niet op. Het is gezelliger met een op. En wie later niet meer op. Dan hoor je mij vandaag vannacht en mij gewoon. La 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 la. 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 Geef nou de tent is moeten, dan is het voor te vroeg. We zullen ook niet stoppen, we zien nog lang niet nu. En hoor je de stemming erin. We moeten wat gaan eten, de honger op zit ook. Een goeie boem gaan leggen, beginnen weer opnieuw. En hoor je de stemming erin. Maar mijn kut is nog niet voorbij. Lieve vandaag tot laatste want zo'n roskip vies niet op. Het is gezelliger met een op. En wie later niet meer op. Het hoor je bij vandaag vannacht.
zo'n roos schijnt veel sneeuw op. Het werd gezelliger met de rook. En wie later weer loopt, dat hoor je bij vandaag, vannacht en morgen ook. Want zo'n roos schijnt veel sneeuw op. Het werd gezelliger met de rook. En wie later weer loopt, dat hoor je bij vandaag, vannacht en morgen ook. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. De persbak. Ja. Zelfs de dikke doeven zijn fan van het geworden. Ja, dames en heren. Dit was voor een goed doorspel de persbak. Ja, je ziet wel, heel doorspel is van OVJ. En de dikke doeven, laat ik ze niet te kort doen, nou kreeg toch ruzie mee. Ja, dames en heren, je ziet al, de band gaat opbouwen. De jury, ik zie Twan nog gauw wat drinken, want die moet veel nog aan denken. Wim gaat hier straks met de prijzen er vandoor. We gaan dadelijk kijken, we gaan het straks huren, maar we gaan natuurlijk eerst dadelijk genieten van een heerlijk pauzeprogramma. Nee, ik wilde eigenlijk geen pauzeprogramma nemen, meer een headliner, hè? Als het gaat over televisieprogramma's. De band Stout, die zijn op het bouwen en die zijn zo bier. Je mag nog wat roepen, je mag de persbak roepen, je mag de dikke doeven roepen, maar dadelijk gaan we naar Stout. Langzaamaan is het leven ontwaakt. Mijn hart springt zich snel in slag voor.
was dood. Een applaus voor deze live muzikanten, Ger. Dat bedoel ik. Diep respect voor als hij een ovens gewoon helemaal stoort te speulen in plaats van... Oh nee, dat doet hij meer. Dat is nog verdomd jammer. Hij is niet stil. Wij gaan een beetje plaats maken op de bühne. Dat moet lukken. Let op, want er zijn al wat artiesten overhoop gegaan. En we willen natuurlijk niet nog meer gewoontje. Ja, dames en heren, we gaan er bino aan beginnen. Maar uiteraard wil ik even een aantal sponsoren vernemen die dit CMC Live 2024 mede mogelijk hebben gemaakt. Dat is de Roompot, Bulls Rental, Spieringsloopwerken, Becks, Bedrijfsvloeren, Marlstone Music, Lave Hoveniers, Houtvideo, Schakens en natuurlijk het Hukske Oedoorspel. Kijk, daar willen we toch een paar wakker. Ik weet helemaal niks over de prijzen, dus ik ga Chantal, kom stik er eens even bij. Chantal, nou, als ze dat al gaan zeggen. Heb zo'n geluid, Chantal. Nog geen prik. Oh, dat kunt niet een prik. Ja, dat is Chantal van Zundert. Goedenavond allemaal. Ja, vandaag chique avond trouwens. Geweldig publiek. Ja, wij zaten het hoger, dus we hebben dat ontzettend goed kunnen zien. Hele leuke artiesten. Ja, en laten we voor deze wintergist even de organiserende vereniging. Even een geweldig applaus voor deze zaal, voor alles wat geregeld is. Fantastisch, voor de keizitters. Goedendag, ze. Ja, het is goed vertoeven in Noord-Limburg. Absoluut, ja. Bas, wij gaan beginnen met de categorie covers. Ja, en ik snap de dikke doeven moeten ons door de rugs ging. Maar gaan we die oude rugs halen. We beginnen met de covers. Ja, en die covers die wil ik graag naar boven hebben in alfabetische volgorde. Ik ga een klein beetje aan de kant, want dat waren er best wel veel. Ze komen allemaal naar boven. Ja, die komen eraan gevlegen, let maar op. Als eerste de dikke doeven komen naar boven. Dan hebben we natuurlijk de perstok uit Dorspel. Factor 2 uit de Meertrik. Heite Oos, Kelpen Olerheil. En natuurlijk Ruud en Linda uit Wiert. Ja, dus alle deelnemers van de cover. Kijk. Dat zijn de mannen van de persbak. Ja, met bordje en al. Ik zie zelfs wat illegale sponsoren er midden op staan met de man uit. Ruud en Linda. De dikke doeven Ruud en Linda zijn er ook. Ik ga heel even kijken of we ze allemaal hebben. Nee, maar die zit er wel mee. Nog een keer. We zien de persbak. Kijk eens, daar is de hete factor 2. Waar is de Oos? Waar zijn de mannen van Schiphol, Heitoos? Oftewel uit Helpen-Oler. Ik zie nog een persbak naar boven komen. En nog een hete hen. En een dikke doef. En een doffer. Hebben we genoeg plaats, Bas? Ik heb geen idee. Zal ik niet dicht komen staan? Wacht. Ja, dat is Schiphol zo. Dat is Schiphol. Ja, dat is de afdeling Heil. Heel goed.
Wij hebben ze allemaal, huur ik in mijn uurtje. Ja, we hebben ze allemaal en dan gaan we beginnen. Wie gaan we dat doen? Wij gaan van nummer 5 naar nummer 1. Van nummer 5 naar nummer 1. Goed. Op de 5e plaats met 360 puntjes. De dikke doeve uit Rooi. Proficiat jongens. Dan gaan we naar de 4e plaats in de categorie covers met 366 punten. Factor 2 uit de meetrik. De winnaar van vorig jaar gaat met een 4e plaats. Ik voel dat de spanning begint op te lopen hier op de bühne. We gaan naar de 3e plaats. De 3e plaats met maar liefst 393 puntjes is voor Ruud en Linda uit Weert. Oei, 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 oei. Dan wil ik de overgebleven 2 artiesten even een beetje naar voren hebben. Ja, kom maar even voor aanstaan. Dat is natuurlijk Schippels en de Heetene en de persbak uit Doorsprong. Goed. Zijn we er klaar voor? Wij gaan eerst naar de nummer 1. En die hebben maar liefst 409 puntjes. Oh. De nummer 2, hij 398 puntjes. Ja, het ligt dun bij het ligt dun bij. Even een tromgeroffel voor deze bekendmaking. De winnaar in de categorie covers CMC Live 2025 is geworden Heit Os! Proficiat. En natuurlijk een heel groot applaus voor de persbak uit Oorsprong. Met een welverdiende 2e plek. De Heite Oos hier er met de prijs vandoor. En dames en heren, ik geef ze even alle 5 een geweldig applaus. Ons deelnemers van de covers. Ja, proficiat mannen, 2e plek. Met de wagen zijn je sowieso eerst in de Oorsprong, dus dat komt goed. Top gedaan. Weg, ze stonden klaar voor Chantal, want ik kijk even waar Jeroen is. Hey Jeroen. Jeroen gaat de bokaal en dan mocht dan een bleetje honger en dan moet je allemaal een week op een schouw zetten. En dan wisselt je de van Kelpelonen nog heel. Zo gaat het dan. Wim is er begonnen met het initiatief. De dames. Ja, het klopt. De oud-prins van Doorsprong die had geen tijd voor een duet. Dus kwamen ze bij Schippels uit. Dames en heren, ons winnaars. En uiteraard gewoon weer nog een keer dat winnende nummer. Ik spaar geen centen. We gaan hem nog een keer laten huren. Ja, gaan we nog één keer doen. Ja, zeker jongens. Goed. Zijn de vocaal neer? Ja, het podium is we gaan beginnen. Dames en heren, we gaan staan. We gaan allemaal staan. We gaan meedoen. Want immers heeft de Horst gewonnen met Ik spaar geen centen. Ik stond op een morgen in een
Os. En een tikkeltje Sing Boom zie ik hier boven ook nog staan. Het is gewoon een Kelpenwolle heel familie. Wil je nog een fotomomentje hebben, ga je even allemaal bijeen staan. Want ik zie de prins van de Kueldrijers er bij staan. Ja, tuurlijk. Kom met z'n allen. Ja, allen. ga je even bij elkaar staan, maken een schone foto. Prins voorop. Kijk, daar is dat fotomoment. Dames en heren, nog een keer een groot applaus voor de winnaars. Binnenkomers. Heet de Os. Dankjewel, dames en heren. Ik moet zeggen, het drumpodium moet je niet openen. Ja, dat is goed. Dit waren de covers. We gaan nou de vereniging erbij halen die dit geweldige evenement georganiseerd heeft. En ik ga eens even kijken wie dat er allemaal klaar staat. Want ik heb gezien de vorst, de prins, hij uit Arsen. Daar kunt wat bezoek aan en ook het scherm giet ondertussen naar beneden. Want hier stond ik wat hoogheden. Ik ga het woord geven aan de vorst. Limburg, vond je een beetje een leuk feestje? Wij worden heel blij dat iedereen uit gans Limburg heen naartoe is gekomen. En dan kan jullie één ding van klappen. In 2028 in januari is het weer hier in Arsen, een CMC. Dank allemaal voor het komen nogmaals. En we gaan nu verder met de prijsuitreiking voor de winnaars heen van het geweldige CMC. Ik geef Geer het woord terug. Oh, ja. Dan duurt het nou nog. Want we gaan uiteraard eerst de jury erbij roepen. Die deze moeilijke beslissing hebben gehad. Kom er even bij, jury. Waar je natuurlijk Rob, waar je Roel, waar je Twan, ja Henk uiteraard ook, Chantal komt erbij. En uiteraard ook Peter en Jeroen als organisatie van CMC Alive. Komen jullie er al even bij staan. Want de cheque werd er niet kleiner. De wisselbeker is dit klaar. Want nou gaat het regenen. Wat bleef? Wat is het, Chantal? Ik weet zo niks. We gaan denk het woord geven, denk ik. Ja, we gaan beginnen met de categorie origineel. Wij is de winnaar van CMC Alive 2024. Hier staat het op. Ik wil natuurlijk alle artiesten heel erg bedanken voor hun deelname. Het was natuurlijk lastig hè, met de juryleden. Oh, Henk niet. Nou, we hebben in ieder geval heel erg ons best gedaan en hopelijk kun je het erin vinden. En anders ja, de jury beslist, dus zo is het ook wel weer. Als je in de jury wil zitten, geef je gewoon even op bij vader en zoon Laven. Misschien dat die het volgend jaar zeggen, kom in de jury zitten. Maar wij vinden het in ieder geval heel chic om te doen. Goed. We kunnen niet alle deelnemers het podium oproepen. Daarom roepen wij de top 5 naar boven. En de top 5 komt naar boven in alfabetische volgorde. Dus... Als eerste, de Kwantediekzak uit Panningen. Einstein zoekt er wel eens leven, met zijn handjes in het hoofd. Natuurwetten hebben het begeven, met de schoonste vrijdag van
Hij zei, Dries Louis, wie eners en dansen. Ik zeg, dan is hij Einstein, hij nou nooit zijn Limburg geweest. Als de vaste lovensapparaat begint te draaien, begint de mensen massaal langzaam moeten dijen. De ganse meute geluidloos op stand, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vaste lovensapparaat begint te draaien, hoef je zon te schienen, geen te wijden. Het vergentje niet, ik fietsen gratis en voor niks, eindeloze energie. Goed, dat wordt de eerste kandidaat op het podium. We gaan naar de volgende, nogmaals in alfabetische volgorde. Kom maar naar boven, Anne Bink. Urenlang gezongen, de liedjes zien en gelijk. Maar wat huur ik dan? Hij zingt natuurlijk de liegen en kent me en zijn tekst. Hij schoot hem door op aan en zag dat zingt zich nog begeeft. En werd ze waar hij zag. Dat ben ik niet geweest. En was ze mij nog eens. Ach man, dan klopt toch gar niks van. Zo is het niet gekomen. En wat nou heel wat doen. Want als ik terug begin heb ik het straks gedaan. Dat ben ik niet geweest. En was ze mij nog eens. Ach man, dan klopt toch gar niks van. Zo is het niet gekomen. En wat nou heel wat doen. Want als ik terug begin heb ik het straks gedaan. Stonden met z'n allen weer lekker door bijeen. Maar wat ruig ik nog? Ja, volgens mij is Anne Bink compleet van Oetvendel. Goed, we gaan naar nummer 3. Een dame, gans alleen. Kom maar naar het podium, Ivana. Op het eind van de oven pakt zich midden er en zegt dat er echt moet gaan. En ik zit te rechten in geschminkte gezicht, wat ik met die beurt zal gaan doen. Bezet mij, wie laat vandaag de eind is. Bezet mij, of ik de boot anders niet heb gemist. Bezet mij, dat ik morgen niet lig in mijn kist. Dus bezet mij, dat dit de laatste al is. Ja, dat kun je, Ivana. Ja, chic dat ze erbij is. Wij gaan naar de 4e artiest. Ze komen uit Midden-Limburg. Ze komen uit Hel. Shoppen ons, kom maar naar boven. Beste kastelein, ik heb namens in een rij deze brief speciaal voor dich gemaakt. De vasteland komt eraan en de lucht direct de kraan. Met de weerpies tegen die nog door het dak. En het is misschien schandalen, maar we stoppen met betalen. Want als zijn morgen gaat het weer op mijn putje aan de dag. Morgen gaat het weer op is dat nu juist de grap. Want kom en morgen weer op stap. Ik ben putje aan de top, net als gisteren weer. En wie ze weer naar de kraan, en wie zet het putje aan en steekt op morgen gaat het weer. Beste boerie, kind even een dag of 3. De rekening in Ja, daar zitten ze alweer. Kijk niet Dat horen ze allemaal. Hier van Lefje Baas natuurlijk. We gaan naar de laatste artiest die naar boven mag komen. Ja, en dan al die andere artiesten die er hier niet bij staan, mag ik dan heel groot applaus voor.
Ja, dat was een twijfelachtig applaus, ik snap het wel, want je wilt natuurlijk weten wie de 5 artiest is. Dat kan ik u genoeg vertellen. Kom maar naar boven. Een beetje Venlo, een beetje Maastricht. Spas me toe! Weer te laat, de klok tikt door, de kind niet langer blijven. Maar de schoonste afspraak van het jaar, die hoeft ze nergens op te schrijven. Want vanzelf werd ze zeker tot de schminkdoos op bekend. Als de mooiste tijd begint. Als je dansen door de straat, en in mijn niets wilt uit de mond, dan zijn je mij nog even kwijt. Nooit te vroeg, te laat op tijd, met vaste op het boord. Dagen op het boord. Ja, Chantal, dan hebben we ze alle 5 op de bühne staan. Ja, dat klopt. Maar nu hebben we wel een kleine uitdaging, maar daar hoor je wij wel van. Want zoals gezegd is het scorebord de Ongereer gekomen en wij gaan nog metnemen in de puntjetelling. Ja, wie gaan we dat oplossen, jongens? Maar de mensen in de zaal willen het ook zien. De jury geeft al aan, wedstrijd. Wij gaan gewoon op ons eigen plaats staan. Nou, dat vind ik super sportief. Dankjewel. En als wij dan een klein beetje in het midden openlaten, dan kunnen wij de puntje gaan voorlezen. Kijk eens, wie makkelijk dat gaat. Kunt je in de zaal allemaal goed zien? Ja? Zo. Ja. Goed, dan gaan we... Ik zie nou in ieder geval een volgorde, maar dat zit helemaal niks. Nee, dat is de alfabetische volgorde. Alfabetische volgorde, Ja. oké. Ja, en wie gaan we het doen? Wij gaan van jurylid 1 van boven naar beneden alle punten voorlezen. Dat doen we zo bij jurylid 2, 3, 4, 5. En uiteindelijk ziet jij dan in de kolom totaal wanneer hij vanavond de winnaar werd van CMC Alive 2024. Goed, zijn we er klaar voor? Dan gaan we beginnen. Met jurylid nummer 1. De kwanten Dikzek, die kregen van jury 1 85 puntjes. Oeh. Dat wist immers al, zedig. Wij gaan naar de volgende. Annebink krijgt 83 puntjes. Ivana krijgt 73 puntjes. Wij gaan door naar Schuppeos met 81 puntjes. En als laatste Spaspartout 76 puntjes. Goed, wij gaan naar jurylid nummer 2. Totaaltjes gaan veranderen, let goed op. Jurylid nummer 2 geeft aan de Kwantendieksek 88 puntjes. En de Bink krijgt maar liefst 87 puntjes. Ivana 85 puntjes. Wij gaan naar Schuppeos. 90 puntjes. En Spaspartout het 71 puntjes. Dan zien we al, Chantal, een klein kopgroepje ontstaan van 3 man. Maar we hebben nog 3 juryleden. Ja, of het zo blieft, we gaan inderdaad door met jurylid nummer 3. De Kwantendieksek, Hoedpanningen, 91 puntjes.
Wij gaan door met Annabeen Goodvenlo. 80 puntje. Ivana, 77 puntje. En Spaspoortoe, 79 puntje. Daar is ze. Ja, volgens mij heeft zich Schuppe Os overgeslagen. Maar die zit er wel op. Toch? Ja, 74. Ja. Goed. Wij gaan naar jurylid nummer 4. Het werd nu toch wel spannend. Zou de Pantendiekstek bovenaan blijven staan? Of misschien gaan ze wel wisselen met Annabink? Of is een jurylid heel anders gejureerd en gaat er een grote sprong plaatsvinden? We gaan het nu zien. Jurylid nummer 4 geeft aan de Pantendiekstek 85 puntje. Annabink krijgt 75 puntje. Wij gaan door met Ivana. En Ivana krijgt van jury nummer 4 76 puntje. Schuppe Os 80 puntje. En Spaspoortoe krijgt 85 puntje. Hey Meester! Meester! Hey Meester! Ja, dan zien we een behoorlijk verschil al tussen de Pantendiekstek en Annabink en Schuppe Os. Maar goed, je weet nooit wat er gebeurt in de jury. Goed, zijn we er klaar voor? Ik heb gehoord, zo komt je de andere volgorde aan. Oh, spannend. Wij gaan kijken. Schuppe Os, kom als eerste. Oké. Daar gaan we. De puntje voor Schuppe Os, jurylid nummer 5. Daar gaan we. Schuppe Os krijgt 74 puntje. De volgende die de puntje krijgt uitgedeeld is Spaspoortoe. Spaspoortoe krijgt van jurylid 5 78 puntje. Wij gaan door naar Annabink en die krijgen 79 puntje. Wij gaan naar de Pantendiekstek. En de Pantendiekstek krijgen van jurylid 5 85 punten. En dan hoor je bij Ivana over. En Ivana heeft 75 puntje. Dus, dames en heren, we hebben een geweldige winnaar. Ze stonden al te springen. Mogen we een geweldig applaus voor de Pantendiekstek. Oetkapel! Ja, dames en heren, dat vastenovensapparaat, dat gaat volop draaien. Jongens, zijn er een beetje blij mee? Ja, fantastisch man. We willen hem eigenlijk opdragen aan onze gevallen strijder. Je hebt de machine gezien. Hij is met een traumahelikopter terug naar Kapel gebracht. Maar wie weet, deze is voor dich, als ze toe zit te kijken. We horen van dich. En totdat ze dich zo herpakt is, gelijk opgestorven is. Super jong. Ja, dames en heren, als dit gemist hebt, een van de strijders van de Pantendiekstek, die is gevallen tijdens het eerste optreden, door zijn enkel gegaan. En daar is dit nummer voor. Dat apparaat van hem, dat blijft ook wel draaien. Het vastenovensapparaat. Wij gaan er allemaal met meedoen. Jongens, kom er mee staan. En we gaan die pasjes meedoen. Hoppakee. Van onder de grond. De winnaar, de Pantendiekstek.
Einstein zou er wel eens leven, met zijn handjes in het hoofd. Natuurwetten hebben het begeven, met de schoonste vrijdag van het jaar. Hij zei, du kriegst nu iets meer energie dansen. Hij zegt, zeg dan is de Einstein heen nog nooit zijn Limburg geweest. Als de vaste lovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam om te dijen. De ganse muntelijke buitenloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vaste lovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengenie, het fietsen gratis en voor niks, eindeloze energie. Newton vond het ongoed absurd, het leek hem een utopie. De aantrekkingskracht die hij opgewekt werd, klopt voor geen meter met zijn theorie. Hij zei met geen lief, zo heb ik het niet geleerd. Ik zeg dan niet in Newton nog niet vaste loven gevierd. Als het vaste lovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam om te dijen. De ganse muntelijke buitenloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als een vaste lovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengenie, het vissen gratis en voor niks, eindeloze energie. Is even hegestoom, is inmiddels met getoond, wacht maar af, dan niks het doet vanzelf. Is even hegestoom, is inmiddels met getoond, crisis ook maar energie voor 11. Is even hegestoom, is inmiddels met getoond, wacht maar af, dan niks het doet vanzelf. Is even hegestoom, is inmiddels met getoond, crisis ook maar energie voor 11. Ja la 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 la. Zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als een vaste lovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengenie, hij fietsen gratis en voor niks, eindeloze energie. De Kwantenwiekshek! Ja jongens, jullie mogen hier even blijven staan. Je moet even blijven staan. Ik vroeg even aan de andere artiesten om hier even de bühne te verlaten. En natuurlijk mocht er nog lekker even geknoeveld en gefeliciteerd worden. Maar in al mijn enthousiasme over de Kwantenwiekshek hebben we natuurlijk ook nog een cheque te vergeven. En daarvoor wil ik heel graag Jeroen en Peter Lave even naar voren roepen. Tenminste, als alle felicitaties gedaan zijn. Waar zijn die mannen uit het kapel? Hier stond er nog een deel. Dat drinken we er zeker aan, hoor. 100%. Geen weg erop. Zoals gezegd. Ja, je zit gewoon eerste. Ze zeggen al een keer, eindelijk een keer eerste met het hij verdient, jongens. Ik ga het woord geven aan, oh sorry, Jeroen.
Jeroen. Ja, we hebben De natuurlijk... microfoon is terug. De prins, daar geef ik als eerste de trofee, de CBC Alive trofee, dat je mag houden. Dus dan ga je dus de prins toe als eerste overhandigen. Dan krijg je dat. Daarna, dat mag ze aan de heren geven. Dat mag je met de hoes en dan mag je het ganse jaar... het ganse jaar, dat mag je voor immer houden. Kies maar in de hoed, hè. We hebben ook dit jaar weer de Milestone Music Check, de Milestone beschikbaar gesteld heeft. Dat betekent dat je volgend jaar met de check door de studio mag voor gratis opname. Omdat het grote doel van het CMC Live is om de creatievelingen, de schrijvers, de zangers, de componisten te blijven motiveren om plaatjes te maken. En dan krijg je zo meteen natuurlijk van Mich de Bijker. Maar eerst wil ik toch nog even richten aan alle vrijwilligers van de Stichting Carnavalsmuziek voor Krom. Dames en heren, super dankjewel. De Keijenschieters, het wordt echt prachtig. En ik zei in het begin, we hebben nog nooit zoveel lui uit de lokale omgeving gehad, dus dankjewel. Arsten! Ja. En ik heb even weer op de website gekeken. Ik heb het gelezen over 2028. Dan is er een jubileumseizoen hier. En ik denk dat we ons gewoon aanmelden of we dan misschien nog een keertje terug mogen komen om hier bij CMC Live te mogen organiseren. Dankjewel. Ik heb nog de Bijker, maar ik wil nog een keer ook houtvideo bedanken. Sjaak, licht en geluid. Alle genodigden, iedereen de CMC Live een warm hart toedraagt. En je mag hem samen vangen, heren. De winnaar van de CMC Live, de schrijver. Ja, we hebben de oorkondes voor de schrijver. Mooi bieden vergeten, we zitten er middenin. Dat zei ik al, we stimuleren creatievelingen, dus ook de schrijvers schrijven van ons een oorkonde. Dan heb zich de Henk vol, dan zit er ene in het midden. Dan de Henk nog liggen, dan geef ik te werken. Laat ik nog één keer voor de winnaar van CMC Live 2024. Ja, Yannick, nog één keer, heren. Nog één keer. Ja, we lopen 4 minuten voor op het schema. Een gleedje duurt 4 minuten 59. Dus we zeggen nog één keer de microfoon. Zodat we nog één keer kunnen gaan voor dat winnende liedje. En daarna hoef je er niet te gaan, want we hebben natuurlijk nog Stout die je net al gezien hebt. Die pakken het gelijk over. En ik heb wat hier nog later gezellig maken, de prachtige artsen. Namens de Stichting Carnavalsmuziek.com. Alvast hartstikke dankjewel. Voorzichtig de hoes. En vast vanavond maken we samen. Tot volgend jaar. Einstein zoekt er wel eens leven, met zijn handjes in het hoofd. Natuurwetten hebben het begeven, met de schoonste vrijdag van het jaar. Hij zei, doe iets nou iets meer energie dansen. Hij zegt, dan is de Einstein hij nog nooit zijn Limburg geweest. Als de vaste logensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam op te dijen. Ze moeten buitenloos op staan. Zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vaste logensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengenie, hij kriegt ze gratis en voor niks. Eindeloze energie. Aantrekkingskracht die hij opgewekt wordt tot vergeten meter met zijn theorie. Hij zei dat kind niet, zo heb ik het niet geleerd. Ik zeg dan niet in Newton nog niet vastelopend gevierd. Als de vaste logensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam te dijen. De ganse meute buitenloos op stroom, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als een vaste logensapparaat
Hie's inmiddels met getoond, wacht maar af, dan merkt ze het vanzelf. Hie's ze even heen gestond, hie's inmiddels met getoond, kies ze zomaar energie voor 11. Hie's even heen gestond, hie's inmiddels met getoond, wacht maar af, dan merkt ze het vanzelf. Hie's even heen gestond, hie's inmiddels met getoond, kies ze zomaar energie voor 11. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Als er vast verloren is op weer aan begint te draaien, begint tenminste massa langzaam te dijen. Weer ganse meute, gebuitenloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als er vast verloren is op weer aan begint te draaien, hoef je zonder Chine geen wind te wijden. Het begint je niet, het liefste gratis en voor niks, eindeloze energie. Ja. Goed, dames en heren. Dankjewel jury. Je stort hier achter, gaat lekker meegevierd. Dankjewel Quante Dieksek voor dit geweldige nummer wat de winnaar heeft gebracht van het CMC. Dankjewel natuurlijk Arce voor deze geweldige editie van het CMC Live. Dankjewel carnavalsmuziek.com voor deze fantastische organisatie. En we zien heel graag terug volgend jaar. Mooi Jeroen, dat weten we nog niet. Dames en heren, allemaal een heel goeie terugreis en een geweldige vastenavond. Dankjewel.